De Alvesterde triathlon van Maarten van der Weijden had 4,7 miljoen euro opbracht. Van der Weijden had in juni in 8 dagen 200 kilometer zwom, 200 kilometer fietst en 200 kilometer kuieren. Maar de opbrengst kunnen alle onderzoeken naar kanker betalen worden. Ik heb zelf kanker gehad. Mijn maatje Sebastiaan, die jullie tijdens de triathlon zagen ook. Ja, en als ik daar een steentje aan kan bijdragen, als die 11 onderzoeken er komen, als we steeds slimmer worden, steeds meer weten, dan maken we de kans op genezing en op een draagbaar ziekteproces net even ietsje groter. Juster maken Van der Weijden de opbrengst bekend in de presentuin van Ljout. Het is goed nieuws voor een heel soort mensen met kanker en in het bijzonder voor de 4-jarige Alexa uit Drachten. Alexa heeft neuroblastoomkanker en we bekijken het per moment. En vandaag gaat het heel goed. Ze heeft haar laatste chemo's gehad afgelopen weekend en de scans moeten nog uitblijken of dat het echt allemaal weg is. Maar vandaag gaat het goed. En vandaag maakt Maarten van der Weijden bekend dat er 4,7 miljoen euro opgehaald is. Ja, dus vandaag gaat het eigenlijk extra goed. Ja, 4,7 miljoen. Ja, bizar. Van der Weijden had nou 3 Alvesterde-tochten achter de rug, maar komt er nog een 4e? Ik zal me blijven inzetten om de kankerpatiënt te kunnen helpen. Ik weet niet of sport daar een middel voor zal blijven. Ik weet niet of de Elfstedentocht daar een variant in zal blijven. Maar ben je stiekem met iets bezig? Nee, ik ben nog helemaal niet stiekem met iets bezig. Mijn gedachten die gaan vooral over vakantietijd met mijn dochters en mijn vrouw doorbrengen.